Het gemaal draait volslijn op vrijwilligers. Zij zwarken dat het werkt, maar toch ook de kassa en de roenleidingen. De meesten binnen net de jongste meer en derde maakt het met een speerstraf van de vrijwilligersrieën in bot zwargen over de toekomst. Je moet er ook naar denken, want wat je krijgt zijn, ze zijn 18 jaar meer. Dus het aantal mensen wat uitvallen kan op termijn, dat wordt steeds groter. Het is moeilijk om nieuwe rondleiders te krijgen. We doen alles erom, ze krijgen zij. Maar we moeten rekening houden met het feit dat Aasten wel eens minder mensen als rondleider hier werkzaam zijn kunnen. Wanneer dat gebeurt, weet ik niet. Maar het zal een keer gebeuren. Jongeren moet het dus binnenhellen worden om het gemaal draaiende te houden. Alle legerskuilen in Friesland komen hierheen, dus we proberen wel het wetterbewustzijn van jongeren bij te brengen. En ja, dan hebben we afwachten dat ik later tot gevolg heb dat er meer rondleiders komen. Dat weten we nou nog niet. Op het stuit wordt er exocht naar een orenwiezen om roenleidingen te gaan. Misschien dat ze oortjes krijgen of dat ze zelfstandig of wat, dat is nog net helemaal. Dat wordt wel een nijtocht, maar het is nog net uitkristalliseerd.